Als je hier komt werken, dan is het eigenlijk elke dag weer een verrassing wat de dag brengt. Elke week zitten er weer andere mensen, elke week loopt het weer anders. Je kan het eigenlijk van tevoren nooit uitstippelen. En hoe gaan jullie om met weerstaan of provocerend gedrag? Dat probeer je altijd in een positieve zin weer om te buigen, door middel van hulp. Je probeert altijd hulp te bieden. De meeste mensen die in de weerstand zitten, hebben slecht nieuws gehad. Nou ja, en eigenlijk is dan de bedoeling, even horen wat is het verhaal, kunnen we er wat mee, kan ik je ergens mee helpen? Nou ja, en dan probeer je dat in positieve dingen weer om te draaien. En wat is het bijzonders dat jou in mij mag houden werktijd? Dat de gedetineerden getrouwd zijn in de gevangenis, die een hele lange strafrestand hadden. Ja, van alles. Vader-kinddagen die wij hier ook doen. Te veel om op te noemen eigenlijk. Je kan hier aan het werk met een mbo-4-opleiding. Het mooiste is natuurlijk dat je een mbo-4 specifieke doelgroepen hebt. Maar ja, eigenlijk mbo-4 is al mooi genoeg. Als je uitdaging zoekt, moet je hier komen werken. Er is nooit een dag hetzelfde en het is nooit saai.